In de nacht van zaterdag op zondag is Langedijk getroffen door twee autobranden. De eerste werd even na 2 uur in de Spoorstraat in Oud-Karspel ontdekt door een toevallig passerende brandweerman die prompt de collega's inschakelde en de politie wist te vertellen dat hij iemand had zien wegrennen. De brandweer liet even op zich wachten en bleek uit Herugowaard de Noord afkomstig te zijn. De reden daarvoor leek te liggen in een probleem met een voertuig van het Langedijkenkorps. Een krap uur later werd een autobrand gemeld in de Anna van Saxenstraat in Noordschouwoude. Daar heeft de politie een aanhouding kunnen verrichten en iemand afgevoerd naar het politiebureau.